Just lay down. Oh, not on the stomach. Yeah, actually everything is fine. Okay, het mag wel. Ja. You don't recommend on the belly? Ja, op je tieten. How about you try the lay down? Oké. No. Op je rug, schat. Lay down. Deed het pijn, Lulu? Lulu! Oké, gewoon doen. Ja. Is fine. Okay, on your knees. Head first or sit down or lay down. Everything is fine. Deze leider ziet er wel uit alsof je ook pijn kan doen. Ja, head first en dan... En dan moet je rijden, ja. Je moet echt zweven op. Head first. Head first? Yeah. And then I'm gonna make a belly flop over there. You have to dive when you reach the Kom jongen. edge. What the fuck is? Dive when you reach the edge. Oh, dive! Oh, wow, nice Oh, one. het gaat vanaf. Hello. Oh, hi. Lekker! Hallo. Wow, het is echt een hele grote glijbaan. Ja, ik ga ook op mijn buik. Ja, en op belly stop je dan ook erin. Ga je maar eerst. Ga je maar eerst. Oei. Oh. Ik ga echt niet op mijn buik. Ik ga wel op mijn buik. Nee, want kijk hoe je klopt. Taga saan po tayo, ma'am? Wow! Hello po, Attorney Mayan. Hindi naman ako mapahamak nito. Pag sasabihin naming bitaw, ma'am, dapat tumitaw ka. Sabihin yung magbitaw ah. Dalawang kamay sa gitna, ma'am. Tapos, pag bilang namin ng 1 hanggang 3, angat mo lang yung dalawang paa sabay, angat. Ha? Hindi, ma'am, alalay lang. Lalay naman. Dalawang kamay, forward lang yung paa, ma'am. Pwede naman, pero dapat naka-bend ka. Bend lang man. Yes. Okay. Bend, ma'am, bend yung tuhod. 2, 3, go! Bitaw! Nice job. Nice jump. Okay, wait. Ayaw na, ayaw. Wala ka boy. Kapit, kapit.